Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, New Energy Systems en Keram. Jongens, de finish is nog niet overschreden. Het is, ik weet wie het. Het maakt mij ook helemaal niet uit wie hier wint. En zo hadden we toch een beetje een rare finish vandaag in de etappe in de Tour de France. Gert, wat moesten we er nu van denken? Ja, Kwiatkowski, Carapaz, we hebben geen sprint gezien, maar wel, die mannen hebben er wel voor gestreden. Kwiatkowski die rijdt normaal een hele Tour de France op kop voor zijn kopmannen. En vandaag was het eindelijk zijn beurt. Eindelijk wint hij dit in de Tour de France. Ja, dat is mooi voor hem. Maar ja, moeilijk dilemma voor de ploegleider. We gaan het vandaag met de coaches hebben over dat soort keuzes. Want Bert van Marwijk zit aan tafel en u denkt, ja, die weet natuurlijk alles van het voetbal. Maar Bert is ook een echte wielerfanaat. Bezocht al enkele keren de Tour de France. Praat altijd met Iwan Spekenbrink over de geheimen van de wielersport. En vandaag geeft hij zijn visie op de ronde van dit jaar. En natuurlijk Theo de Rooij was de Limburgs wielrenner van het jaar 1987. En uiteindelijk mocht hij in 2008 diezelfde prijs uitreiken aan Wout Poels. Na een decennium lang in het peloton en bijna 2 decennia als ploegleider en als directeur. Vandaag prachtige gasten dus in Château Lummerich, ofwel Kasteel Limbricht. Tour de Limbourg. Vol op het gas, laat alles maar los. Laat alle klokken maar luiden. Daar is hij weg, daar is het echt. Kijk nou, dat doet hij gewoon. Over de heuvels, dwars door het bos. Zo doen we daar in het zuiden. Door die verreien, de zon op de knieën. Uur heeft vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Zon op de knieën, UG vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Bienvenue à Sittard-Geleen. Ja, van harte welkom in mooie Franse taferelen dus in de binnenplaats van Kasteel Limbricht. Prachtig decor hier inderdaad. Theo de Rooij, hartstikke fijn dat je er bent. Want het was meteen een dilemma natuurlijk voor de ploegleider. 2 renners van hetzelfde team gaan naar de finish. En dan? Ja, dan moet er eentje winnen hè, volgens de wet van Badjes. En dan wordt er gespeculeerd over wie het dan wel niet zou kunnen zijn. Moet de ploegleider dan de knoop doorhakken? Ik weet niet hoe de pikorde is bij Ineos, maar ik denk dat de ploegleider daar wel een stem in het kapittel heeft. Vond je een goede keuze, Kwiatkowski? Ik denk dat het een hele goede keuze was, omwille van het respect voor de staat van dienst van Kwiatkowski. Zijn laatste overwinning dateert toch weer van 2017, Classica San Sebastian. Ik hoor net ook dat hij nog nooit een rit had gewonnen in de Tour. Die man heeft zich de laatste jaren al zo ongelooflijk vaak weggecijferd voor deze ploeg. Dat het is eigenlijk niet meer dan normaal dat hij de rit wint. Dus mooie beloning voor hem. Ja. Bert van Marwijk, hartstikke fijn dat je er bent. Hè? Op het territorium eigenlijk waar je ooit de Club Fortuna naar de bekerfinale bracht. Dus in die zin ook een mooie homecoming. Maar wat heb je met wielrennen? Nou, ik ben sowieso een liefhebber van sport en zeker van topsport. En dus ook van wielrennen. Ik ben niet een echte kenner hoor. Maar het is veel te veel eer. Maar ik ben wel een liefhebber. Ja. En spreekt vaak toch met Iwan Spekenbrink, die een campus heeft hier om de hoek in Sittard-Geleen. Ja, daar ben ik nog niet geweest met hem. Maar ik heb hem wel heel vaak gesproken. En we hebben echt uren tot diep in de nacht over wielrennen en voetballen en de raakvlakken en de verschillen gesproken. Ja, en die uren diep in de nacht, daar gaan we dadelijk naar luisteren wat daar voorbij kwam. Maar eerst naar de samenvatting, dus naar de rit van vandaag. De derde bergrit eigenlijk na de rustdag. En de vraag was natuurlijk, kon Roglic zijn voorsprong in het klassement gewoon consolideren? En kon Dumoulin misschien nog een beetje opschuiven? Het is de laatste kans voor de klassementsmannen om nog wat tijd te pakken met het oog op de tijdrit van zaterdag. En ook de aanvallers krijgen niet heel veel kansen meer. En dus zijn deze mannen die het proberen. 2 man van Ineos, Carapaz en Kwiatkowski. Bilbao zit erbij. En ook Hirschi weer in de aanval. Jumbo controleert. En Hirschi is de man van Sunweb in het witte tenue. En die gaat hier in die afdaling hard onderuit. Hij won al een etappe, mede door die goede afdaling. Maar hier gaat het toch mis voor de Zwitser.
Een normaal mens zou dan denken van ik doe nu even rustig aan. Maar hij wil die koplopers weer inhalen. En dan gaat hij met 80, 85 per uur over die heuvel. En dan gaat het weer bijna mis voor Hirschi. Hij gaat het helaas niet meer redden, want hij komt er niet meer bij. We krijgen dan een aanval van de klassementsmannen. Landa probeert het als eerste, 7e in het algemeen klassement. En hij op die kolvende buitencategorie gaat in de aanval. 2 mannen dan vooraan. Dat zijn Carapaz en Kwiatkowski. Dat zijn ploeggenoten van elkaar bij Ineos. En die gaan alleen richting de streep in Roche-sur-Foron. Moeten dan nog wel over die gravelstrook. Dat is lastig, dat is een risico. Want je kunt lek rijden. Pelle Bilbao is in de achtervolging, maar die komt er nooit meer bij. En dit zijn de klassementsmannen. Pogačar en Roglič en ook de andere klassementsmannen die zitten daar vooraan. Maar ze moeten dan ook die strook op. En dan is er eentje die altijd pech heeft. Dit is de band van de lekke band van Richie Porte. Ja hoor, hij weer. Hij moet in de achtervolging met Van Aert en met Dumoulin. Maar komt weer bij de mannen vooraan. En wie dan Sloveens kan liplezen, die moet zich even bij de redactie melden. Want wat hebben zij elkaar te melden? We gaan dan naar de finish in Roche-sur-Foron. En Carapaz en Kwiatkowski hebben elkaar gevonden. Carapaz weet dat hij de bolletjestrui krijgt. En Kwiatkowski zou dan de eerste keer een toeretappe gaan winnen. Maar ze gaan zo over de finish. Een beetje gek tafereel toch. Ze willen allebei kennelijk niet winnen. Deze mannen willen wel winnen. Maar geven elkaar geen centimeter toe. Roglič en Pogačar. Maar komende zaterdag zullen ze het individueel moeten doen in de tijdrit. Want dan valt de beslissing. Dan valt de beslissing inderdaad, maar opmerkelijk tafereel toch bij de finish. We hebben het ooit een keer gehad in de Diepstraat en IJs in 2008. Toen gingen Tony Martin en Adam Hansen ook zo over de finish in de Volta Limburg Classic. En Bert van Marwijk, denkt u dat de ploegleider daar uiteindelijk een streep heeft getrokken? Nou, ik zou het jammer vinden als de ploegleider in dit geval bepaalt welke van die 2 renners als eerste over de streep gaan. Want dan zou je denken dat die wielrenners helemaal niks meer mogen beslissen. En ik zei net al tegen 2 grote mensen uit het wielrennen, zou Jan Raas dat wel geaccepteerd hebben vroeger. Dus dat denk ik niet. Raas had dat denk ik ook nooit geaccepteerd. Het is ook maar de vraag of de ploegleiding gezegd heeft tegen Carapaz of Kwiatkowski van een van jullie 2 moet winnen. Ik denk ook dat Carapaz heel veel respect heeft voor Kwiatkowski, die veel Tour de France altijd op kop heeft gefietst om Froome de Tour te laten winnen. En ik denk dat dat ook wel mee heeft gespeeld. Maar dat vind ik een veel betere oplossing als dat de ploegleider in dit geval dat beslist. Ja, nou ja, goed, maar ik ben... in het verleden is dat wel eens gebeurd. Hè. We hebben Parijs-Roubaix wel eens gezien met Tafi, met Museeuw. Ja. En daar deed echt de ploegleider gewoon beslissen. 1, 2 en 3 zei hij gewoon. Maar jongens, in de wielrennen gebeurt er niet anders. Maar destijds met het Nederlands kampioenschap met Maastricht, waarbij Boger tegen Langeveld zegt... Ja, daar was ik bij. Ja. Dat was gewoon afgesproken. Ja. En die zat niet eens bij jullie in de ploeg. Nee, maar nog niet. Dat is een heel interessant verhaal. Want het verhaal was dus dat Langeveld, nadat hij Bogert tussen aanhalingstekens zou hebben laten winnen, een contract mocht tekenen bij Rabobank. Maar de waarheid was dat Langeveld de maand daarvoor al had getekend. Maar waarom hield hij dan de benen stil? Bogert die was veruit de beste. Maar Bogert is een raspaadje. En die is ook vaak heel nerveus op de koersfiets, op de racefiets. En die wilde heel graag winnen die dag. En Langeveld, nou ja, als we een keer hadden geblazen, had hij van zijn fiets gevallen van ellende. En maar Bogert die was nog altijd bang voor Langeveld. Hè? Van, ja, maar hij gaat me toch niet flikken. Hij gaat me toch niet voorbij in de sprint. Hij gaat me toch niet voorbij sprinten, uit wielsprinten. Maar Langeveld die kon helemaal niks meer. Oké, bij deze... En Langeveld die kreeg kramp en die viel gewoon als een herfstblaadje van de boom. Viel die uit het achterwiel van Bogert. En in de beeldvorming is het gegaan zoals het nu beweerd wordt. Maar wij hoorden hem destijds. Maar Langeveld die was al akkoord met Rabo. Maar hij kon niks meer. Bij deze opgehelderd. We gaan naar Frankrijk, naar Maurice Jessen. Want die heeft de rit van vandaag gezien. Ook de reacties gepeild na afloop. Hoe staat het ervoor, Maurice? Ja, voor Dumoulin was het uiteindelijk toch wel weer een mooie rit. Hij werd uiteindelijk 10e. Maar het hing heel even aan een zijden draadje. Want eigenlijk op het laatste miste hij heel even de aansluiting met die kopgroep. Ja, en dan heb je een man als Wout van Aert in de ploeg. Die kan sprinten, die kan etappes winnen, die kan tijdrijden, die wint klassiekers, die rijdt bergop.
En uiteindelijk bracht hij ook nog eens Tom Dumoulin terug naar de kop van de koers. Want Van Aert doet dat niet zomaar. Hij ziet voor Dumoulin zeker nog perspectief de komende dagen. Tom heeft in de Pyreneeën wat tijd verloren, maar ja, hij staat wel meer dan terecht in die top 10. En met de tijd die hij aan de been heeft, kan hij een mooie plaats bemachtigen in de top 10, denk ik. Dus ik weet niet hoe ver we ervoor staan. Maar ja, ik denk het belangrijkste was vandaag om Primož in het geel te houden en zijn voorsprong te waarborgen. Morgen gewoon attent zijn en doorkomen en dan zal het zaterdag beslist worden. Wout Poels drukte uiteindelijk ook nog even zijn neus aan het venster. Die had een tactisch plannetje bedacht met de ploeg om Mikel Landa iets naar voren te brengen. Maar dat mislukte dan uiteindelijk weer een beetje. Dat kwam ook alweer door team Jumbo-Visma. Die uiteindelijk op het einde dan weer echt het hef in handen namen in de koers. Robert Geesink kijkt al een beetje vooruit richting Parijs. Hoe ze het de komende dagen als ploeg moeten gaan doen. Allemaal goed nieuws. En het belangrijkste natuurlijk dat Primož gewoon in het geel staat. En wat je net aangeeft, 57 seconden heeft. Natuurlijk gaat hij daar nog heel hard voor moeten knokken in de tijdrit. En is het ook morgen ook nog gewoon weer een pittige dag. Maar voor nu staan we er gewoon verschrikkelijk mooi voor. Ja, we hoorden dus van Robert Geesink en Theo de Rooij hier aan tafel. Werkte lang met Robert. Wat vind je ervan, hoe hij nu rijdt? Hoe hij zich openbaart eigenlijk in zijn derde jeugd, mogen we het bijna noemen. Ja, Robert heeft een onwaarschijnlijke loopbaan achter de rug. Ik ken hem natuurlijk nog uit de tijd van Rabobank. Ik heb nog ooit zijn eerste profcontact laten tekenen. Toen hij bij de belofteploeg geweldige prestaties neerzette. In de ronde van de Algarve. Inderdaad, hij heeft diverse stadia doorlopen. Ongelooflijk veel persoonlijke tegenslagen gehad. Hij komt natuurlijk ook uit een bijzonder tijdperk. Heeft heel veel meegemaakt, ook in de wielersport. Maar blijkt nu dan toch wel weer een van de belangrijke pijlers te zijn waar het succes van nu Jumbo-Visma op is gebaseerd. En ja, een ruggengraat van een ploeg bouw je in vele jaren op. En ja, deze ploeg die beschikt nu over een ruggengraat die door schade en schande is opgebouwd. Ze hebben de rug recht gehouden. Geesink is daar de exponent van, maar er lopen nog wel een aantal mensen in deze ploeg die al heel lang deel uitmaken van dit collectief. En nu waarschijnlijk aan het grootste succes in hun loopbaan kunnen gaan oogsten. Ja, maar ik kan me voorstellen dat je ook persoonlijk goed doet dat Geesink zo opbloeit en eigenlijk de ploeg hier bij de hand neemt. Misschien wel richting toeroverwinning. Ja, dat doet me heel veel plezier. Zeker van de week. We zien natuurlijk deze week Bahrein een halve etappe op kop rijden. En het peloton decimeren, terugbrengen tot 30 renners. Enkele dagen eerder deed Geesink dat in zijn eentje. En daar kan ik echt van genieten. Ja, ik vind dat geweldig. Ja, mooi. Bert van Marwijk, je kent natuurlijk ook als geen ander de waarde van dat soort pijlers. Van mannen die misschien niet zozeer als eerste over de finish komen, maar wel de ploeg dragen. Zoals zo'n Geesink. Hè. Is daar voor jouw gevoel wel genoeg waardering voor in de sport? Nou ja, als je dat vergelijkt met het voetbal, dan wordt er in de voetbal wordt die waardering wel degelijk uitgesproken. Maar dat is denk ik ook wel een interessante discussie. Die had ik ook met Ivan, heb ik er vaak over gehad. Kijk, het wielrennen, in mijn beleving, vroeger was gewoon een individuele sport. En dat wordt steeds meer een teamsport. En toch maakt het individu nog steeds het verschil. Dat is in de voetballerij ook. Maar en dat is ook eigenlijk een vraag van mij aan jullie hier. Zo'n Roglič, als hij bij Sunweb had gefietst, had hij dan ook de Tour gewonnen? Heren, die zijn voor jullie? Nou ja, ik denk dat als we nou kijken naar de Jumbo-Visma-formatie, dan zie je een Kuus, een Bennett, een Wout van Aert, Robert Geesink. Dan heb je nog een Tony Martin en Krundal Jansen voor de vlakke etappes. Dat team is zo gestationeerd voor deze Tour de France. Dat heeft Sunweb nu op deze manier niet voor elkaar. Nee. Dus Roglič zit nu voor zijn beste team
daarvoor gaat hij ook de Tour de France winnen. Dus hij zou het bij Sunweb niet winnen, denk je? Nee, niet met de mannen die Sunweb nu heeft rondrijden. Sunweb heeft een hele jonge ploeg. Die is met totaal iets anders bezig. Die hebben allemaal mannen die, dat zijn van die jonge honden die aanvallen. Dat is ook in deze Tour de France fantastisch gelukt. Hè? Met Hirschi die daar op een geweldige manier een etappe wint. Dus die ploeg is anders, die zit anders in elkaar. Dat betekent dus dat in dit geval Roglič ook voor een groot gedeelte afhankelijk is van zijn team. Ja, zeker. En als we nou een heel stuk teruggaan in de tijd, bijvoorbeeld Joop Zoetemelk. Was die ook zo afhankelijk van zijn team of heeft hij dat veel meer zelf gedaan? Nee, de tijd van rally. Als je kijkt naar de rallyploeg waar ik ook nog in heb gereden 1 jaar en werd later Panasonic. En Gert heeft natuurlijk bij Superconvex en Kwan, nee niet meer, bij Superconvex gefietst. Ja, dat waren ook echt ploegen. Als je kijkt naar TI Rally, er zaten natuurlijk een aantal karakters en persoonlijkheden in. Die waren soms voor ploegleider Post wat moeilijk te managen. Maar hij slaagde er wel in om van al die individuele kijkkoppen en karakters een team te smeden die voor elkaar door het vuur gingen. En ze hebben die Zoetemelk dus letterlijk aan de haren door die Tour heen gesleurd. Ja, want die ze hebben in Parijs, Roubaix hebben ze hem echt verrot gescholden dat hij achteraan zat. Maar dan heb ik dus ongelijk, want dat betekent dat het vroeger ook al was. Vroeger was dat ook echt wel vanuit bij team. rally, daar had je mannen van der Velde, Lubberding, Kneteman, Jan Raas. Alleen Post die smeet vroeger wel eens een keer met een deur en dan vloog de sponning in de ronde. En tegenwoordig hebben ze wat meer wetenschappelijke benadering. Maar het is en blijft een teamgevoel en het is en blijft een teamprestatie. Maar wat ik jullie als coaches wil voorleggen, we hadden natuurlijk de situatie van Tom Dumoulin bij Sunweb. Hè, die voelde zich een beetje beknot, laten we het zo zeggen. Hè. Er waren iets te veel regels. Ja. Wat doe je daar dan mee in zo'n situatie? Want je hebt natuurlijk je wil je conformeren naar het team, je hebt een verplichting naar het team. Maar je wil ook de mensen in je team zo goed mogelijk laten functioneren. Hoe ga je daarmee om? Ja, zoals ik er dan tegenaan kijk, en ik ben uiteindelijk ook maar weer een buitenstaander. Kijk, Tom die heeft bij Sunweb in 2017 de Tour gewonnen. En we kunnen, Giro. of de Giro, excuseer, de Giro. En we kunnen ons nog wel een paar koersomstandigheden voor de geest halen, waarin Tom door wat gewiekste tegenstanders zoals Nibali en Astana uit het koers waar de trui werden gereden. Doordat ze een drietrapsket lanceerden in een ontsnapping en dan elkaar opwachten. En dat zat Tom alleen. Dan moet je op een gegeven moment rond zo'n rennen. Dan moet je ook echt een ploeg gaan bouwen. En dan moet je ook een aantal, ik zal het dan maar zeggen, een aantal ratjes omheen zetten. Een aantal ervaren rotten die het klappen van de zweep kennen. En zo'n renner dan ook kunnen meenemen naar een succes. En dat betekent dat je misschien ook wel eens wat meer opportunistisch moet gaan denken en opportunistisch koersen. Dat heeft ook te maken met geld, want nu bij de Jumbo is toch veel meer mogelijk voor Tom als bij de Sunweb. Nee, maar goed, bij Sunweb is het afgelopen jaar ook best wel veel verloop geweest in omkadering. En, ze hebben nu een andere weg gekozen. Dat hebben ze fantastisch gedaan. Met jonge, frisse renners geweldige successen geboekt. Maar ik vraag me dus echt af volgend jaar wat ze met de Fransman Bardet gaan doen als toerkopman. Die dan ondertussen 30 is. Ik ben benieuwd hoe ze gaan inpassen in het plaatje. Ja, met Frans heb ik soms ook wel, maar Spekerbrink is het ook gelukt met Barguil. Hè. Die wint daar dan ook de bergtrui. Dus daar kunnen ze, dat doen ze fantastisch goed. En wat ik zo ook te prijzen vind, weet je, toen wij deze Tour van start gingen, toen dacht ik eigenlijk, Sunweb, laat Matthews thuis, Kelderman neem je niet mee. Ik denk, we gaan die in de Tour in hemelsnaam doen. Nou ja, en als je dan ziet hoe die rondrijden, dan denk ik, dan heb je het goed voor elkaar. Kan ik alleen maar een diepe buiging voor maken. Dat is de revelatie van de Tour, die ploeg van Ivan, dit jaar. Hirschi is natuurlijk toch eigenlijk een van de mannen van deze Tour. Een van de revelaties van deze ronde. En zij zijn toch ook niet de ploeg met het meeste budget, lijkt mij. Nee, dat zijn ze ook niet. En ze hebben jonge mannen. En vandaag hebben we ook weer, Hirschi ook weer mee. Hè? En die wordt eigenlijk, kan die niet meestrijden om de overwinning, omdat die valt in een afdaling. Ja, die mannen doen dat gewoon fantastisch goed.
Daar kun je alleen maar een Kunnen we pluim alleen voor maar geven. waardering voor hebben. En geven we Hirschi wellicht nog wel een mooie prijs. Een mooie prijs zoals die ook in 1987 was voor Theo de Rooij. Want dit was nog iets wat we op konden duiken uit de krantenarchieven. Inderdaad, Theo de Rooij, de opvolger van Frans Maassen als Limburgs wielrenner van het jaar. Hier ziet u het, de helper in de hoofdrol. Theo de Rooij, wat heeft u met Limburg wat dat betreft, dat die prijs er kwam? Nou ja, ik ben ooit eind 1980 verhuisd naar Limburg. Ik ben hier getrouwd. Mijn kinderen die zijn hier geboren in Geleen in het ziekenhuis. Ik heb vrijwel al mijn trainingszweetdruppels op het Limburgse asfalt achtergelaten. Ik voel me eigenlijk nog wel een klein beetje van deze provincie. Ik ga, heel goed. Ik ga het niet in het Limburgs zeggen, maar dan word ik weer uitgelachen. Maar En van ons. Ja, zo zeggen. In en vanuit, ja. Maar, en daarom was het extra mooi natuurlijk dat Theo de Rooij in 2008 uiteindelijk diezelfde prijs, Limburgs wielrenner van het jaar, kon uitreiken aan een jonge Wout Poels. Club 24 renner van het jaar 2008, Wout Poels. Ja, ik denk dat ik wel met beide benen op de grond blijf staan, want het gaat nou eigenlijk pas echt voor mij beginnen. Dus ik heb nog een hoop werk te doen. Wordt er wel over geweest. Wout Poels. En een mooie prijs inderdaad van Jo Hoebe en van Wiel Verhezen. Ook mooi om uit te reiken. En wie had gedacht dat Wout dat nog zo ver zou brengen? Want vandaag was hij weer top. Ja, Wout was toen al een groot talent. En, ik volg hem al vanaf die tijd. Ik ken hem al een beetje natuurlijk. Limburgse wielrenners volg je natuurlijk altijd weer met wat meer belangstelling. En hij heeft een hele moeilijke Tour moeten doorworstelen. En je ziet hem toch weer bovendrijven. De klasse van Wout komt er toch weer bovenop. Ja, dat is mooi om te zien. Ja. En Bert van Marwijk was zelf ook in de Tour, hè, een aantal jaren. We hebben nog wat beelden uit 2012, toen hij op bezoek was bij Sunweb. Toen nog met een hele jonge Tom Dumoulin. Mark van Bommel was er toen ook bij. Wat zijn zaken die je hebt opgepikt in die ronde? Op de eerste plaats heb ik heel veel respect gekregen voor die mensen die auto's besturen. Ja, dat en die bergen afgaan. Ik dacht echt dat ik het niet zou overleven. Maar het is, ja, als je naast zo'n ploegleider zit in de zwaarste etappe van de Tour daar in Po. En je ziet ze geloof ik 4 van die bergen omhoog gaan. Ja, dat is, en je rijdt er vlak naast. En, ja, ik kan me nog herinneren dat Degenkolb, ik mocht dan ook af en toe zo'n bidon geven. En die zei, ik kan beter voetballen. Ik zei, ja, dat vind ik ook. Want het is, ik heb echt nog veel meer respect voor ze gekregen. Want het is zo ongelooflijk zwaar. En dat niet 1 dag. Nee, 21 dagen achter elkaar. Ja. Ik vind het, ik heb heel veel respect. Ja, Degenkolb vandaag, hoorden wij echt, viel uit in de Tour. Maar gelukkig weer gewonnen in Luxemburg. Daar zijn we ook blij mee, want hij heeft natuurlijk ook een hele moeilijke tijd achter de rug. Als we teruggaan dan naar die tourperiode. Zef van Goossen, die zei eerder, toen we een itemje met hem maakten, deze tourronde. Die zei, geef me 100 wielrenners en ik kan er van 95 een voetballer maken. Maar geef me 100 voetballers en ik kan er maar van 5 een wielrenner maken. Herken je dat? Nou ja, weet je, ik heb me ook wel eens afgevraagd. En in dit geval is misschien Roglič wel een heel goed voorbeeld. Maar Roglič was volgens mij een schansspringer. Ja. En hoe lang is dat geleden? Niet zo heel lang. Kijk, als voetballer word je geboren. Hè? Ik bedoel, als jij heel graag in je jeugd basketbalt of hockeyt of tennist. En je bent 20 jaar en je denkt, hey, ik ga nu maar eens voetballen. Ja, dan word je nooit een topvoetballer. En die discussie heb ik al eens met mensen gehad hoor. Dan denk ik, ja, hoe kan het nou dat zo'n Roglič, die is misschien met 23 jaar pas omgeschakeld van schansspringen naar wielrennen, die wint nu de Tour. Onze Bouke. Ja, maar wat heb je dan nodig om zo'n topwielrenner te worden? Want ja, volgens mij heb je daar ook heel veel talent voor nodig. Want anders zou het betekenen dat je, als je heel hard werkt en heel hard traint en er alles voor laat en een hele goede mentaliteit hebt, ja, dan zou bijna iedereen zo'n Tour kunnen winnen. Nou, de grootste deskundige zit naast je. Nou ja, om de woorden van mijn wijle leermeester Peter Posma weer eens boven water te halen. Er moet gewoon een motor in zitten. Ja, kijk, uiteindelijk gaat het dus wel om
intrinsieke inhoud. Hè? Bij schansspringen heb je geen motor een VO2 nodig. max. Nee, maar goed, je wordt geboren met een motor. Ja. Die motor, die 6-cilinder of die 8-cilinder of dat 4-cilindertje ligt erin. En die motor kun je dan trainen. Maar ja, daar kun je op je 20ste mee beginnen. Of je 22. En als je dus blijkt een grote motor te hebben, dan komt dat er wel uit. Dat is bij Bauke Mollema ook gebeurd. Die was ook 22, 23 toen hij begon. En, Maar zijn dat niet de uitzonderingen? Dat zijn wel de uitzonderingen. Want het is natuurlijk... Richie Porter is natuurlijk een goede zwemmer. Hè? Was een topzwemmer, nog altijd. Het is natuurlijk wel een beetje de factor geluk dat zo'n renner als Roglic het wielrennen ontdekt. En dat wordt ontdekt door zo'n ploeg als Jumbo-Visma. Is natuurlijk ook wel, er speelt een factor geluk ook wel een rol in. Maar ja, het kan maar wel. Wat Bert zegt, dat klopt wel hoor. Weet je, 80% is wel karakter, mentaliteit, doorzettingsvermogen, heel veel trainen en 20% talent. En ik denk dat het in het voetballen precies andersom. Ja, precies andersom is. Ja. Bert, ik wil het nog even met je hebben over Marcel Kittel. Die heb je toen ook gezien. Hè? Is toch een mooie renner, grote overwinningen bij Sunweb in die periode. Daarna nog naar Quickstep gegaan. Wat denk je dat voetballers kunnen leren van zo'n Kittel? En hoe de ploeg daarmee omgaat? Nou, ik heb toen eigenlijk meegemaakt, zeg maar, de opkomst van Kittel. Hij werd in die tijd een hele grote renner, een hele grote sprinter. En die ploeg kreeg voor het eerst te maken met een verdette. Dus ook Ivan Spekerbrink kreeg voor het eerst te maken met een echte verdette in de ploeg. Die ook overigens een ontzettende aardige kerel was, dat die Kittel. Ik heb een aantal keer met hem gesproken. Maar ja, hij had toch wel zo'n beetje zijn eigen maniertjes. En wij zijn in het voetballen zijn we gewend om alles samen te doen. Samen trainen, samen eten. In het wielrennen is dat ietsje minder, denk ik. Maar voetbal natuurlijk heb je wel veel meer te maken ook met verdettes. Mensen een beetje met een... nou ja, maar goed, dat begint nu ook. Hè. Kijk, wielrenners zijn heel aaibaar, zeggen de mensen altijd. Ze zijn ontzettend aardige kerels, maar voetballers ook. Geloof me nou. Maar dat heeft allemaal met aandacht te maken. Want ik heb gezien dat voor een toerrit die wielrenners aan het intrappen zijn voor die bus. Dan loopt iedereen er langs, die kunnen gewoon naast die jongen staan. Maar OW, zoals nu, de aandacht wordt alleen maar groter. Ja. Het wielrennen wordt steeds belangrijker. Die wielrenners worden belangrijker, die gaan meer verdienen. Die worden ook steeds meer afgeschermd. Dat is gewoon het lot. En hoe bekender en hoe belangrijker het wordt, hoe meer je wordt afgeschermd. En die wielrenners die krijgen precies hetzelfde. Die worden nu de laatste jaren ook veel meer geconfronteerd met kritiek. Dit soort programma's die waren er 20 jaar geleden niet over het wielrennen. Het voetballen loopt daarin voor, hè? Met praatprogramma's, met columns. Want ik heb daar met Ivan ook vaak over gesproken, over dat die renners er doodziek van werden, dat ze in één keer kritiek gingen krijgen. Dus dat is gewoon het feit dat het wielrennen zo belangrijk wordt, gelukkig maar. En het krijgt zoveel meer aandacht. Ja, dan veranderen er ook een hoop dingen. Ja. En hoe bescherm je die jongens daar tegen, of dames natuurlijk, als coach, als trainer? Nou ja, maar dat was ook de discussie van hoe ga je daar nou als coach mee om? En ik denk dat dat een proces is waar nu ook dat wielrennen mee bezig is. Ik denk dat coaches steeds belangrijker worden in het wielrennen. Ja, maar goed, daar kunnen de collega's weer veel meer over vertellen. Nou, wat mij lastig lijkt in deze tijd. Ik ben net geen ploegleider meer geweest in de tijd van sociale media en Twitter en al dat soort sociale platforms. Je moet altijd proberen als ploegleiding of als trainer of coach zelf te kunnen blijven bepalen wat er in jouw ploeg gebeurt. Ja. Dus alle invloeden van buiten probeer je buiten te houden. Jij bepaalt als trainer, als coach, wat er gebeurt. Uiteindelijk doen jouw spelers dat op het veld of de renners op de fiets. Maar jij zet de voorwaarden uit. Maar er zijn zoveel afleiding. Hè? Er zijn zoveel. Een tweet kan bijvoorbeeld een hele ploeg in de fik steken. Ja. Hè? Zoals de vrouw van Froome. Die stuurde ooit een tweet toen Wiggins aan de leiding stond. En die hele Skyploeg die stond in de fik omdat de vrouw van Froome een tweet had gestuurd. Nou ja, eigenlijk moet je als ploegleiding zeggen van we zetten al die rotzooi uit. En we kijken nergens naar. En we sluiten die hotels af. We kruipen in onze bubbel, hè, zoals we dit jaar doen. En wij blijven bepalen wat er in onze ploeg gebeurt en niet onze omgeving.
Maar als ik aan de andere Maar kant... dit zijn mooie, interessante discussies tussen wat er gebeurt in de verschillende sporten. Ja, maar het is ook wel een beetje de tijd van deze wereld. Hè. Ik vraag me ook af, als je dan zeg maar, die gasten die zijn nou opgevoed met tweets, met social media. Moet je dat dan allemaal afschermen, denk ik. Weet je wel, een echte grote verdette moet daar ook wel mee om kunnen gaan. Want je zegt net, Geesink, die zie ik nu iedere dag lachen. Maar 5 jaar terug, dan stelde je Robert een vraag. Ja, dan stond hij stijf van de spanning. Die kon 0 kritiek verdragen. Terwijl, als je dan kritiek levert, en terechte kritiek omdat het niet goed gaat, nou, dan moet je hem nou eens zien. En nu kan die op een goede manier antwoorden. Hij lacht, jongen, hij is super vrolijk en hij rijdt ook nog rond als een raket. Ja, en nu hadden we eerder een Limburgse Colombiaanse aan tafel. Die vertelde over de druk van het thuisland, van Colombia. Dat daar iedereen eigenlijk met dat wielrennen bezig is. Denk je dat Bernal onder andere daaraan nog ten onder is gegaan en dat hij daarom is afgestapt? Ik kan dat moeilijk inschatten. Maar wat ik wel kan proberen in te schatten is wat er met je gebeurt als 22-jarige jongen. Dat je zo'n grote ronde wint. Dat iedereen over je heen valt. Dat zo'n heel land iets van je wil. Nou, je had er wel een duidelijke opinie over van Bernal op dit moment. Nou ja, goed. Misschien is het wel goed dat hij dit jaar een keer tussen aanhalingstekens op zijn bek gaat. En hij is pas 22. Hè? Hij kan die Tour nog 5 keer winnen. Hè? Maar wat hij dit jaar meemaakt, daar kan hij alleen maar van leren. En dat is helemaal geen probleem in het verloop van zijn carrière. Johan Bruineel die zei in zijn podcast, Bernal had moeten blijven. Want je leert ook van de dalen. Niet alleen van de pieken, maar je moet ook ondergaan natuurlijk hoe het is op het moment dat het slecht is. Maar dat is het. Hè. Je leert in de barsten in jouw ziel leveren de kwaliteit van je leven op. Hè? Ja, dat is een mooie. Ja, maar zo is het wel. Die laten we even bezinken. En dan gaan we naar de jongen die meedoet aan de Olympische Spelen in het mountainbike. Misschien wel de opvolger van Bart Brentjes, al is dat niet helemaal waarschijnlijk, maar hij heeft wel een mooie compagnie. Met Mathieu van der Poel gaan ze hopelijk naar Tokio. Het is Milan Vader, woont hier in Sittard-Geleen en bereidt zich langzaam voor op die mooie zomer van volgend jaar. Milan Vader, 24 jaar en volop in voorbereiding op de Olympische Spelen volgend jaar. Maar eerst het NK, 26 september op dit eigen terrein. Ja, in de achtertuin eigenlijk, hè. Ja, nee, dat is super fijn. En ik denk zeker voor het mountainbiken zijn er in Nederland eigenlijk geen betere locaties dan hier op Waterslei. Dus nee, ik ben super blij daarmee. Er zijn eigenlijk 2 hele goede mountainbikers in Nederland, hè? Mathieu van der Poel en jij. Doet Mathieu van der Poel mee? Ja, weet ik niet. Nee, daar hou ik me ook eerlijk gezegd niet zo mee bezig. Milan is de titelverdediger op het NK en hij is in vorm. Hij won de afgelopen maand de internationale mountainbike-wedstrijd op Alpe d'Huez. Bij de wedstrijd op de Alpe d'Huez was de wereldtop wel aanwezig. Daardoor was ik ook best wel verrast met de overwinning. Want ik was zeker nog niet op mijn topniveau. Ik ben daarna nog op hoogstage geweest en heb nog wel een paar procent erbij kunnen doen. Dus ik ben benieuwd wat de komende wedstrijden gaan brengen. Ja, ik ga niet onder stoel of bank steken dat ik voor goud ga op de Olympische Spelen. En altijd prettig als iemand zich zo duidelijk uitspreekt over zijn ambities. Milan Vader dus hier in deze gemeente in Sittard-Geleen. We gaan quizelen. Et maintenant, nous allons cuiselen. Ja, eerst met de uitslag van gisteren. Wat was het pseudoniem van Ger Bertolet, die je kent als zanger, als dichter, programmamaker bij L1 en toen nog de ROZ. De regionale omroep Zuid. Ger Bataille, dat was de naam. En Hella Simczak uit Sittard. Nou, proficiat uit de eigen streek. Die heeft gewonnen. Ik krijg dit shirtje. Ik laat hem even zien. Alsjeblieft. En je doet ook mee voor de fiets die hier om de hoek gemaakt wordt in Geleen van Isaac. Het einde van deze reeks kun je meeloten. De volgende vraag waar u antwoord op kunt geven. Het is natuurlijk de westelijke mijnstreek. Ook een regio die het heel goed deed in die mijnperiode. Nu was er in Geleen, hier in de regio,
in de gemeente. Een mijn die dichtging in 1967. Spreekt nog altijd tot de verbeelding. Hoe heet de mijn? Wat was de naam van die mijn die in 1967 dichtging? De antwoorden kunt u geven via Instagram L1 en op Facebook van L1. En hier praten we verder aan tafel natuurlijk over de rit van morgen, maar met name ook nog even de rit van vandaag. Want er was ook een opmerkelijk moment, heren, of dan ga ik even naar jou, Gert, van die meneer die ineens de finishlijn op kwam lopen. Wat was dat voor raar we zijn hier volgens mij bezig met de grootste wedstrijd van de wereld op wielergebied. Kwiatkowski en Carapaz die rijden gebroedelijk naar de finish. En er komt zo één iemand over het dranghek. En dan denk ik, ja, dit is vlak voor de finish, hè? Hier, dit is 100 meter voor de finish. Dan denk ik, dat is toch onbegrijpelijk in een Tour de France. Dat daar überhaupt iemand de kans krijgt om over het hek te gaan en zomaar het parcours op te lopen. Ja, natuurlijk ook wel zorgwekkend voor bijvoorbeeld zo'n Amstel Gold Race, hè, want die komt er ook aan. Theodor, hoe kijk je daarnaar? Ja, verbijsterend. Dat iemand het in zijn hoofd had om ook nog eens zonder mondmasker gewoon het hek over te springen. En ja, je kunt 220 op zo'n hek gaan zetten, maar volgens mij kun je dat nooit voorkomen. Als er een gek is die zoiets in zijn hoofd had, dan loopt hij in zijn naakte piemel een sportveld over in een stadion. Maar ik begrijp het gewoon niet wat iemand bezielt. Kijk, dat klopt ook wel. In de bergen en zo, dan is het vaak, daar kun je naartoe gaan. Je loopt zo'n berg op en dan kun je allerlei rare dingen doen. Maar dit is 150 meter voor de finish. En de Tour de France organisatie heb ik van de week horen zeggen, we hebben ook nog te maken met iets anders in deze wereld. We schermen alles af bij de finish. Alleen genodigden komen erin. Ja, dan denk ik van, dit gaat toch niet goed zo op deze manier. Ja. Ik vind het een beetje amateurisme van de horse-categorie. Ja, was inderdaad raar. We gaan naar, en dan moet ik even aan de regie vragen of de beelden klaarstaan van de Giro Rosso, want daar gebeurde een hele hoop vandaag. We zaten in Italië en we hadden daar een hele grote valpartij. In Maddaloni zitten we in de laatste kilometer en daar gaan de dames naar de grond. Marjan Vos zit erbij, maar erger nog, Annemiek van Vleuten zit er ook bij. Die krabbelt op, ze gaat nog op de fiets, komt uiteindelijk nog over de finish, maar het blijkt dat ze haar pols breekt. En dat is treurig voor de dame die zo goed was, die zo'n grote voorsprong had in de Giro Rossa. Hier ziet u er, nou, dan weet u al wat dat betekent. Pols gebroken, einde Giro Rosso, vrijwel zeker. En ook einde Illusie Wereldkampioenschap. Want vorig jaar had ze die regenboogtrui, was ze zo goed, die zou ze graag verdedigen. Nu in Italië, dat gaat er waarschijnlijk niet van komen. Ellen van Dijk, die gaat de tijdrit rijden, dat is wel duidelijk, die is de reserve. Maar we gaan eerst even praten met Sabrina Schultjes, want die hangt. Dat is de ploeggenote van Marjan Vos. Hallo Sabrina, fijn dat je er even bent. Eerste vraag natuurlijk, hoe is het met je kopvrouw? Hoe is het met Marianne? Nee, dat gaat eigenlijk wel goed met haar. Ze is natuurlijk wel hard gevallen, maar niks gebroken, geen check in het ziekenhuis of zo. Gaat eigenlijk wel naar omstandigheden goed met haar. Ja, en dat is mooi om te horen, want Marjan won afgelopen 3 ritten. Hoe is het met jou in deze Giro Rossa? Gaat eigenlijk wel goed. Een beetje met ups en downs overleven. Maar als team rijden we wel super sterk. Gisteren had ik zelf een beetje een iets mindere dag. Maar nog 2 dagen te gaan, dus daar gaan we voor. Ja, en ook mooi om je terug te zien. Hè, want afgelopen in Venray was het, hè, Gert, dat we spraken met Sabrina. Ja. Na toch lange tijd uit koers te zijn geweest, 1,5 jaar, nu weer terug. Dus het is goed om je weer te zien. Je bent ook reserve eigenlijk voor de WK-wegwedstrijd. Annemiek van Vleuten die zal er waarschijnlijk niet kunnen starten. Pauline is ook reserve, Pauline Rooijakkers uit Venray. Is het nog spannend voor jullie komende dagen? Ja, het is natuurlijk super banen voor Annemiek. En ik heb nog niet een officieel bericht van wat er met haar aan de hand is. Maar het zag er natuurlijk niet goed uit. Er zijn 4 reserves, dus het gaat spannend zijn. Ja. Komende dagen nog, wat staat er op de agenda voor jullie in Italië? Wat verwacht je? Nog wel 2, best wel veel klimmen zitten erin. Dus ik denk dat voor het klassement ook al
er gaat nog veel gebeuren, denk ik. Prima, goed. Dankjewel Sabrina Stultjes vanuit Italië dus met het laatste nieuws uit de Giro Rosa. Ik kan u nog vertellen dat we contact hadden met de bondscoach, met Loes Gunnewijk. En die vertelde dat ze even wachten op het laatste nieuws over Annemiek van Vleuten. En dan definitief morgen de knoop doorhakken. Elle van Dijk die gaat dan de tijdrit rijden. En ze kiezen dan uit de 4 reserves wie er uiteindelijk in de wegwedstrijd in plaats van Vleuten komt. Pauline Rooijakker, zoals gezegd, en Sabrina Stultjes zijn 2 van die reserves. De rit van morgen in de Tour de France, want daar kijken we ook naar. En Gert, misschien is er weer een kansje voor Cees Bol, want dit is de etappe van morgen. Bourg-en-Bresse naar Champagnol en we gaan redelijk vlak. En we hopen, Gert, misschien wel op een van de 2 laatste kansen voor Sunweb. Nou ja, in Parijs zou het te mooi zijn. Hè? Dat als Cees daar kan winnen in Parijs, vraag ik me wel af. Weet je, aan het einde van zo'n koers is iedereen, jongen, ja, ze hebben alle dagen zijn ze gebakken, gebraden en geroosterd. En Cees Bol, dat is wel zo'n man die dat goed verteert en die dat wel kan. En ik gun het hem echt zo, hè. Ja, hij heeft de berg overleefd. Wat denk je, Theo? Wat verwacht je morgen? Ja, morgen is het ook weer, gaan ze lopen of gaan ze niet lopen, hè? Natuurlijk gaan ze met de fiets, maar ja, gaat de ontsnapping teruggepakt worden of, ja, of gaan ze lopen? Ja, ik denk toch dat er een ontsnapping gaat lopen. Ik denk dat de vermoeidheid in het peloton zo groot is. De kaarten zijn geschud voor wat betreft de bolletjestrui. Morgen zijn er geen punten te verdienen. De groene trui is vergeven. Ja, ik denk dat er toch onvoldoende kracht in het peloton is om het bij elkaar te houden. En dat ze op een gegeven moment als gekken gaan demareren. En dat ze op een gegeven moment ook zeggen, nou ja, laat maar lopen en we zien morgen wel weer. Bert van Marwijk, want dat wilde ik je nog vragen natuurlijk. Vandaag hoorden we dat Frank de Boer mogelijk nieuwe bondscoach wordt van het Nederlandse team. Vind je daarvan? Was jouw assistent in 2010? Prima. Ik vind het heel goed dat ze op zoek zijn naar een jongere bondscoach. En in dat kader vind ik Mark ook passen. Mark is ook een jonge, talentvolle coach. Van Bommel? Ja, en ik denk dat deze groep een coach nodig heeft die echt er bovenop zit en heel veel eisend is. Dat zijn ze allebei. Dus ik hoop alleen dat... want alles wat ik tot nu toe gelezen heb en gehoord, ik weet niet of het klopt, hoe de KNVB denkt. Maar als het zo is dat ze willen dat de lijn Koeman gevolgd wordt. Ja, ik ben daar geen voorstander van. Ronald heeft het fantastisch gedaan hoor, daar niet van. Maar ik denk dat je nooit een groep moet laten beslissen wie de nieuwe coach wordt. En als je dat wel zou willen doen, dan moet je alles laten zitten. Aan coaches en assistentcoaches en dan moet daar gewoon een soort supervisor boven staan. En dan is in mijn ogen Ruud Gullit de beste keus. Die is zo, die heeft het respect all over the world. Alleen, ja, als zij toch voor een andere coach kiezen, dan vind ik dat de coach zelf moet bepalen hoe die gaat werken en met wie. Ja, en dat die coach, zo iemand als bijvoorbeeld Frank de Boer en ook Mark van Bommel, die hebben wel die kwaliteiten die elkaar aanvullen en kunnen zo'n groep nou ja, met hun ervaring verder ja, helpen. Goed, ik denk het wel, ja. Ik heb met beide gewerkt, dus ik vind van wel. Ja, interessant. Hartstikke bedankt. Bert van Marwijk, Dwight Lodewijk zat nog trouwens bij Go Ahead Eagles in de periode dat jullie samen in de buurt van Deventer zaten. Ja, ik heb niet met Dwight... nee, maar in die tijd van wat hadden we nog? Kees van Kooten. Ja, ik hoorde een aantal voetballers, de keeper voorbij komen. Nico. Ja, van Zochel inderdaad. Heb ik wel meegespeeld. Ja, mooi inderdaad, dat jullie die historie deden. Hartstikke bedankt Theo de Rooij voor je komst. Bert van Marwijk, Gert Jacobs ook hartstikke bedankt. Morgen zitten we bij de schaapjes, Gert. Gaan we dat doen? Ja, zeker. Ja, gaan we. Morgen zitten we inderdaad in de schaapskooi in Epe, in de gemeente Gulpen-Wittem. En dan hebben we het ook natuurlijk over de Tour de France, maar ook over het wielrennen in bredere zin in Limburg. En dat doen we dan inderdaad tussen de schaapjes. Mooier kan het niet. Vanuit een heel mooi ook kasteel Limburg met een prachtige Franse ambiance zeggen we à demain. Merci, bonne nuit et à demain.
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, New Energy Systems en Keram.